Het lijkt erop dat dit seizoen Elsedien van elkaar winnen kan. Neem het betoer van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Iziger. Verliezen hier verliezen finalist op de PC. Dit seizoen hebben we goed voor 8 winnings, 2 keer een premie en 1 keer een lietse premie. Maar het aanronde weekend gaan we het trio net onder de presentaar. Dags is de favoriete rol statistisch voor Harden Weilein. Het is al hier een wedstrijd, de PC is een dag op zich. En ja, wij gaan er gewoon maar goed vertrouwen erin en laten horen maar zien wat ze kunnen. En als ze denken dat ze het winnen kunnen, dat ja, van mij het zo leuk vinden vast. En wij zien gewoon iets best van en dat zit mij zo. We hebben nog 8 keer gewonnen en 2 keer tweede en een keer treden, dus we hebben genoeg gewonnen. En dan zijn wij de favorieten al, ze wel op je krijgen, nou, laat die maar op je komen. En die horen zullen uiteraard hun uiterste best doen, dat wij ik. Een tweede kanshouder is het doel van Jan Dirk de Groot, Marten Veenstra en Pier Piersma. Ze zijn op nota goed van 2 winnings, 3 premies en 2 lietse premies. Juster slag het in Arem net en dat kwam mooi terug een blessure bij Jan Dirk de Groot. Hij fungeerde op het laatst als spalkeerder. En volgens mij heeft hij al laatst. Van Juster prot opslaan en nou, daar kon je het wel wat van nemen, ja. Dus dan mag je ja, misschien even een keuze maken, dit weer een beter, denk ik. Ja, echt laatst, want ik bedoel, nou waar zit dat? Ja, nee, je had wel eens vaker wat. Hè? Dus dat zie je dan wel weer, maar dat zal wel wat afvallen. Sneur pakken ze de premie zoals Bjerm. En als het erop aankomt, kan dit parcours een aankomen op de PC. Ja, als het rent, dan kan we geweldige dingen. Want, en dat weten we zelf ook, dus dat is het mooie ervan. Dus, je bent voor het net onder indruk, zeg maar zeggen. Als we zelf gewoon lekker keert en in één keer de flow krijgen, dan kunnen we zelf een paar bordjes pakken. He, en dan kan je zelf weer bijkomen en eroverheen. Dus dat is dus kracht soms ook wel. Dan het parcours Johan van der Meulen, Renze Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. 2 winnings, 4 premies en 1 lietse premie. En daarmee timmeren ze aardig onder het dik. En versloegen ze dit weekend 2 keer het parcours van Gert-Anne van der Bos. Maar toch, vertrouwen Jan en waar zit dat? Ja, zeker wel. Zeker wel. Je pakt van het Bos weer. Mooi goed kiezen. We maken een 4 weken zuidelijk, die krijg invalt, dan staan hun hier. En misschien hebben ze de kroons wel, wie weet. Maar hij valt dus kont op. En, dat is wel dat je wel vertrouwen dat je zich voor 2 keer in de week kan pakken. Juist hier zijn gewoon volle fouten, dus dan is het een hele hoge partij. Maar je zien wij ik zelf heel goed de kiezen en dan pak je zeker. Dus ja. En dan de verrassing van dit keerseizoen. Het parcours Bouke Triemstra, Aljan Adema en Hendrik Koorstra. 3 winnings, 2 premies en 2 lietse premies. Maar wat misschien wel het wichtigste is, dat de vorm er correct op tijd is. Want zowel Sneur als ondersteun winnen de kransen van dit parcours. En de zo'n Jo Vrije kennen, ben je hem de favoriet van de 160ste PC? Nou, nee, dat hoeft net, maar het is wel mogelijk natuurlijk. Nou, ik bedoel, je keert ze dit weekend hartstikke goed. En nou, je keert er ook voor natuurlijk, voor de basis. Nou. Het is wel heel apart. Ik bedoel, dit jou natuurlijk wel vertrouwen. Ja, geweldig. Godverdikke. We zien het 2 keer zien om. Nou, vorig weekend ervoor, hier 2 keer de tweede. En nou dit, 2 keer de eerste. Dat is hartstikke mooi. En, ja, vol vertrouwen nou de PC in. Nou, Ja, want je hebt lezen nou een stukje, ja, maar ik zeg de continuïteit overal. Want de horenbetoren op dit tijd wel missen. Ja, ik weet niet hoe het er hier keer, maar ja, we halen ervoor en die man die beginnen te slaan op beesten in het park. Ja, dan waren ik een fout maatje, ja, dan maakt hij door enzovoort. Dus ja. Is dit een seizoen dat je zeker kennen van elke ring en van elke ring winnen? Ja, dat is dit seizoen echt. Ja, zeker weten. Dat we, ja, dat is juist heel veel, net iedereen is even wist. En dan heeft men correct wie de meeste kwaliteit heeft en op het laatste het langste loopt. Want zo via de favorieten. Maar dan binnen er nog de outsiders, die op een PC voor een verrassingswarje kennen. Na een kitesurf-ongemak is Cornelis Terpstra naar jaren van aanwezigheid weer waarom. Waarsdijk komt op het Sjoekeland met Jacob Wassenaar en opslager Jesse Steenstra. Het publiek kan wel eens een wichtige factor van dit parcours wezen. Omdat Cornelis de sympathie van de keersliefhebbers had. Ja, zeker. Maar wat ik al zei, het is belangrijker dat je zelf eerst even in je ritme komt, in je spel komt. En als dat lukt, nou, dan, en dan het publiek er nog bij, nou, dan heb je in ieder geval een hartstikke mooie dag.